sta tegenover de voorzitter van het Zandakker Sint-Jan Gilde, onze Bernie. Bernie, ten eerste, het was een beetje onduidelijk of Van Ruijdoor was voor de lokale omroepen voor de gezamenlijke uitzending, hè? Ja, ik heb dat niet helemaal meegekregen inderdaad. Ja, we hadden natuurlijk aandachtig toeschouwer inderdaad. Ons was heel duidelijk inderdaad. 18e punt was er feilloos af inderdaad. Maar ik heb begrepen inderdaad dat de media wat achterliep. Maar uiteindelijk zitten we er weer bij. Ja, 34 schutterijen. Wat is dan het scenario een beetje ervaringsgericht? Ja, op dat gebied is even afwachten. Op dit moment is het windstil. We hebben net wel wat toename van de wind gezien. De zon die staat er achterop. Het kan zijn, op dit moment is hij door de wolken is hij eigenlijk verdwenen. Op het moment dat dadelijk echt de wolken verdwijnen en de zon komt er fel op te staan. Dan krijg je misschien een heel ander verhaal inderdaad. Maar op dit moment de ideale schietweer. Dus nou, we gaan daar rustig aan beginnen. Schot voor schot. En zo met name in de eerste 2 rondes is proberen in die vorm te komen inderdaad. Er zullen ook de meeste afvallers zijn. Maar laten we hopen dat we daar niet bij horen. Want ja, het zou mooi zijn als je de middagpauze doorkomt. Ja, inderdaad. Als we dan de eerste 4 rondes af hebben, dan is het ongeveer om 12:30. Nou, op het moment dat we dan nog in zitten, is op het algemeen de verwachting dat we daar rond 15 deelnemers zitten. Nou, dan gaan we de pauze in. En na de pauze gaat dan de echte kavel in beginnen. Dan, en op het moment dat de laatste 10 nog in de strijd zitten, dan zullen we het college van BMW ook erbij gaan roepen inderdaad. Om daar wat medewerking te vragen. En dan moet ook ja zeggen tegen het woord of Venray wel of niet zou mogen organiseren. Daar is al uitgebreid over gesproken binnen WW en verder, denk ik. Ja, we hebben natuurlijk, je moet de week dat je terug moet je even gaan kijken wat de situatie is. We hebben inmiddels ook het antwoord gekregen vanuit het gemeentebestuur. Dus nou ja, laten we hopen dat we het op dat moment kunnen bereiken inderdaad. Toch even weer een momentje om met de media in contact te komen. Dat betekent wel... Dat is eigenlijk wel een speciaal moment of niet, dat het team bij elkaar komen. Ja, je leeft er inderdaad naartoe. Nou, inderdaad, de eerste 2 rondes nou schieten. Dan ga je inderdaad proberen de kaveling, de pauze te halen. En na de pauze gaan we over naar de kleine blokjes. Dan zijn de eerste 2 rondes weer cruciaal inderdaad. En dan zul je langzamerhand de spanning gaan merken inderdaad. Tot dan inderdaad de laatste 10 in zicht komen. De laatste 10 gaan het podium op. Nou, de volgende streven is dan bij de eerste 3 te komen. Dat betekent teruggaan naar het gouvernement in Maastricht of Hasselt. Nou, en dan zullen we zien hoe het gaat lopen. Dus we blijven er rustig aan. We blijven in de onderdagpositie. Elk schot is cruciaal. En elk schot kan ook einde verhaal betekenen. Bernie, als voorzitter extra veel succes en natuurlijk als afgevaardigde van de federatie als secretaris ook veel succes. Rob? Dankjewel. Ja, Bernie. Ja. Ik heb nog wel even een vraag. Ja. Want zij moeten toestemming hebben om dat OLS in Venray te organiseren. Mag ik daarvan uitmaken dat ze die toestemming hebben of gaan ze dadelijk extra misschieten? Zou ik het zo zeggen? Ik kan het meteen aan de wethouder vragen, want die is hier. Wethouder Van Daal, ik krijg de vraag vanuit de studio. Is er al uitgebreid gesproken over, zou het een go zijn bij 10 overgebleven schutterijen? Nou, als dit gilde bij de 10 overgebleven schutterijen komt, dan is het antwoord ja. Want dan zal de vraag ook zijn, Bernie, of de locatie, is er al eens vaker over gedacht? We hebben in 2019 al eens een keer gesproken over de Wienhof, sportpark. Nee, we hebben natuurlijk een locatie gedacht inderdaad. Maar je moet altijd weer eerst even zorgen dat de huid gespoord wordt inderdaad. Er zijn een aantal locaties inderdaad. Maar zeker ook richting onderhandelingen als we mochten winnen. Het is goed om daar nu niet over uit te treden. Dus er zijn diverse locaties in Venray beschikbaar. En nou, mocht je komen, dan gaan we de komende week gaan we er volop in discussiëren. En dan zien we het wel. Maar eerst zorg ik dat we in ieder geval vanmiddag bij als laatste over zijn. Dan kunnen we daarover nadenken. Dus... Schliefterie een druimbureau, want wij willen allemaal niks missen en dan terug die jonge weg. Maar nu eerst naar de tent met alle vrienden, daar drinken wij nog heel het kavelrui. Giel Krijnen, de burgemeester. Ja, de eerste ronde. De zon was de spelbreker, maar nu kan iedereen op vakantie, maar dat was eigenlijk niet de bedoeling, hè? Nee, absoluut niet. En de zon spelbreker, we hebben gewacht. En het was weer redelijk goed te schieten. En we schieten er eigenlijk 8 heel mooi vol af. En het laatste schot gaat dan net, de 18e schot gaat net mis. En moet ik zeggen, de schutter is er helemaal kapot van. Want ze hadden er echt goede hoop op dat ze een mooi stukje verder konden komen. En ja, jammer, pech. Wat is nou het
ultieme moment wat je als laatste tegen de schutters zegt als ze beginnen? Rustig aan. Mooi in het midden. En midden erin is straf. Dat is eigenlijk alles wat ik zo'n beetje die jongens altijd een beetje meegeef. En ik hoop dat dat eigenlijk altijd voldoende is. En dat is vorige week wel gebleken. En met de eerste 17 ook. Maar ja, dan toch net of de zenuwen of... En hij weet het zelf niet wat er fout is gegaan. Hij meende dat hij er mooi in had, maar dat was het niet. Wij gaan samen aan hem. Dit missen geen beet. Samen aan hem. Schouders eronder. Samen aan de man. Ja, we staan nu bij Venray en daar is gebeurd wat eigenlijk niemand wil wat is gebeurd bij het OLS. is gemist helaas. Hè? Helaas wel. Ja. En wieveelste shutter was het? Laatste schutter, nummer 6. Dat is balen, hè? Ja. Is het zijn gegeven dat je weer mocht geschieten? Heb je zelf besloten met de zon dat je toch weer ging? Nee, het ging eigenlijk wel met de zon. Dat wel. We moesten nog 3 schutters schieten en de laatste 2, of de nummer 4 en 5, hebben we geschoten. En de laatste schutter, dat zag ook alles goed, dus het is in principe gewoon goed gegaan, maar hij weet ook zelf niet waarom hij gemist heeft. Dus. Ja, dat weet nemers, ja. Ja, dat is wat dat betreft kun je pech hebben. En nu even heel goed knuffelen met een en dan gooi je dan achter een andere ploeg staan. Ja, dat mag verkeken, ja. Ik denk het wel. Zo ik zeg, heel veel sterkte ermee en maak het toch nog gezellig vandaag. Komt goed. Dank je. Ja, bedankt. Hij is er echt, en hij is er ook helemaal kapot van. Teamen. Vind ik erg. Ja, weet je, en die andere 5 staan erbij en het is samen lachen, samen huilen. Gelukkig. En het voordeel is, we hebben een heel jong team met allemaal 20, 3, 4, 25-jarigen. Eentje van 32 en een van 55 die voor het eerst meedoet. Dus we kunnen er nog heel wat jaren op vooruit bouwen. Dus hopelijk dat we een heel hecht team ervan krijgen. En gisteravond zijn ze met snel nog naar dezelfde verjaardag geweest. Ze ook met snel nog gelachen en gedaan. Dus ja, hopelijk blijft het goed gaan, laat het zo zeggen. Ja, wat wil zeggen, gezamenlijk alles doen en dan uitkijken naar de volgende edities. Hetzelfde team en een keer misschieten is niet erg. Dat kan er maar in winnen. Die andere, we beginnen met 34, die andere 33 moet overal in de missen vallen. Nou, helaas is die bij ons ook gevallen. Dat houdt in dat we het volgend jaar zeker niet in de Venray hebben. En dat we gewoon ons 600-jarig bestaansfeest gaan vieren. En geen oude Limburger in Venray. Veel succes in ieder geval met die voorbereiding van dat jubileum. Ja, dankjewel.